Het ziet er nu nog verlitten en stil uit. Dit gebouw onder Noorderstationstritten in de Westereen. Maar begin 2022 zal er verandering in komen. Jumbo Supermarkt zal namelijk rond die tijd haar dwarren openen. En met de komst van deze supermerk telt de Westereen dan straks 4 supermerken. Doch blijkt er wel animo voor te wezen. Daar had Jumbo uiteraard onderzoek naar die, zodat ik net samen. Ze denken net van wie doe je een supermarkt en dan daar is net genoeg behoefte. Door hast de Westereen aan zich, door hast natuurlijk Zwergenbosch, de Wisselerheide, Stiekenkomen, Zwergen. Dus het verzwaringsgebied totaal is best wel groot. En de onderzoeken wijzen juist uit dat er mijn extra supermarkt, Zakkel zei, meer mensen naar de Westereen komen. En dat ook ken het ik. Het is komen meer mensen en dat is ook het idee. Bouwgroep Dijkstra Drijsma is de eigenaar van dit terrein en zorgt voor de ontwikkeling en de bouw van de Jumbo Supermarkt op de hoeken van de Oosterse Singel en de Noorderstationstritten. Hier achter u komt eigenlijk een nieuwe supermarkt volledig op een beginnen groen. De bestaande locatie wordt wat uitbreid. En omdat de locatie best wel specifiek is, kiest Jumbo er ook voor om het magazine op een verdieping te doen. En de bestaande locatie heeft een eigen parkeerterrein, dat blijft eigenlijk intact. En de kaders die nog zijn binnen, die blijven in feite extra. Terug op dit plak een compleet nieuwe supermarkt te bouwen, krijgt het terrein weer een mooie invulling. Ik biedt het een aantal kansen voor het dorp. Het biedt een kans om weer een mooie impuls op dit plak te krijgen, qua gebouw natuurlijk. Dit plak, we staan vlak bij het station. Dit biedt ook kansen om deze stationslocatie wat op te waarderen. Daar zijn we samen ook met de gemeente omwenden belanghebbenden verder praten van de verkeersveiligheid. Kunnen we dat hier nog beter maken en natuurlijk een stukje werkgelegenheid. Hoewel het dorp op het stuit al 3 supermerken had, De Koop, Poys en Aldi, komt er dus een 4e bij. Het lijkt het een heel soort, maar je moet het volgens Egbert net van de negatieve kant bezien. Die in een supermarkt zal het net altijd even leuk vinden als een oren. Het apart is dat er een extra kapper komt of een autohandel, dat kan al jaren. En bij supermarkten wordt er wat extra naar zien. Uiteindelijk mag je als dorp denk ik blij wezen dat je weer voorzieningen naar je dorp helpen. En dat lukt meer mensen aan. Dus in die zin is dat ook juist voor de Westereen wenselijk. Dat mensen denken, hey, een extra supermarkt, je moet het eigenlijk alles omzien. Het verzwaringsgebied wordt groter en er komen meer mensen naar de Westereen die het ook nog ergens een bedschip of iets anders helpen.